Welkom te Kloosterzande. Hier ben ik aan de halte Hulsterweg. Dus je kan het hier ook zien op de kaart. Zo, de Connection Lane 10 komt eraan. Dus Hulst busstation met terminus Terneuzen busstation Westerschelde-tunnel via de dorplocaties hier. Kloosterzande, dan ook Hensdijk Vogelwaard, gaat zo verder. Maar bon, het blijft bijzonder mager. Ik zeg 1 bus per uur. Komt die bus niet af omwille van overmacht, moet je 2 uur hier blijven wachten. En aansluitend hierop heb je dus ook geen openbaar vervoer. Aan de linkerkant meer een bepaalde zone van Wallenzoren, 2 kilometer. Oostennisse, dus heel die regio, heeft totaal geen bus. Zo, en 5 minuten verder van Kloosterzande. Hier een pracht van een route, ook het fietspad, kom je aan de nieuwe woonwijk van Waterzande. Is er geen bushalte voorzien. Het is nog maar logisch dat er dus daar ook een bushalte moet komen. Er staan dus wel deelfietsen even verder. Dat is wel positief ook. Hier heb je dus de verbindingsroute. Ik zeg minder dan 5 minuten. Waar de bus daar bijvoorbeeld ook kan stoppen. En de zone hier kan bedienen van Berkpolder. Ook voor de mensen die naar Hulst aan Zee moeten. Maar bon, er is nog altijd geen stopplaats.